Ik heb een plan. Dit is af. Dit motorblok, dat is poep. We doen dit motorblok weg, gooien er een ander motorblok onder. Eentje met knijterveel pk's. Nou ja, dat is het plan. Maar ja. Zo. Dit ding kan eigenlijk weer de brug op. Nou, dat is er eindelijk. Het totaal niet veel aangevraagde Honda Vision projectje. Waarom zat er zo lange tijd tussen, vraag je misschien af. Nou, dat heeft met alles te maken met een pakketje dat gewoon niet aankwam. Punt. Waarom ik er in de tussentijd niet mee bezig kon, was omdat de cilinderkit nog niet binnen was. Die heb ik besteld via AliExpress, dus het merk TWH, dat is niet het Chinese merk, dat is Taiwan. Dat is prima spul. Tenminste, dat moet nog blijken in ieder geval. Ik heb gehoord dat het prima spul is, dus dan zal dat ook wel zijn. Maar in ieder geval, die is nu binnen en die heb ik hier nu staan bij de rest. En nu kunnen we eindelijk verder met het projectje. Ik heb hier dus een stapeltje onderdeel. Flinke kartenhelften. Een 21 mm carburateur, waarvan ik nog niet weet of het het goede formaat is. Maar die gaan we als eerst proberen. Een mooie 6 flaps membraan spruitstuk combinatie. Ik heb nu de cilinderkop. Op zich een heel mooi afgewerkt cilinderkopje van 54 mm. Heel mooi, ja. Op zich goede kwaliteit. Niet duur, maar wel goede kwaliteit, denk ik. Hoop ik. Lang verwachte pakket. Ik heb hem al opengemaakt natuurlijk, want ik ben nieuwsgierig. Je pakkingssetje, nou, spreekt voor zich. De cilinder met een hap eruit. De koelfilm is afgebroken in het transport. Gelukkig is er niet iets belangrijkers afgebroken. Maar ja, 54 mm cilinderkitje. Mooi spul. Moet nog wel even wat aangepast worden. Zoals bijvoorbeeld de poorten moeten nog even bijgeveld worden. Zodat de zuigerveren er niet blijven hangen. Een 54 mm zuiger. Aluminium zuiger. Ik weet niet of dat kwalitatief helemaal goed komt, maar we zullen zien. Ik krijg natuurlijk een pistonpen, zoals ze dat zo stom noemen bij. 2 keer zuigers, pen, stop, clipjes. G-clipjes noem ik ze gewoon. Uitlaatpakking krijg je bij de cilinderkit, dat vind ik wel netjes. En je krijgt er ook tapeinden bij, die gaan we ook zeker gebruiken. En natuurlijk de zuigerveren. Verder wat ik nog niet heb laten zien is de uitlaat die we binnen hebben gekregen. Die heb ik hier ongeveer al 3 weken liggen. En dit is een hele subtiele uitlaat. Er zit daadwerkelijk demping in dit dempergedeelte. Het is geen expansievat alleen maar, er zitten schotten in, zeg maar. Het is heel mooi afgewerkt. Oh, die lassen, jongen. Oh. Het is voor een 90cc. En nou ja, een nieuw lagersetje, die heb ik al gezien. En mooi krukkas. Mooi van Rito. Hoppa. 2 kartenhelften. Ik draai ze even iets strakker op elkaar vast. Want daar gaan we namelijk iets mee doen. Niet geen gekke vieze dingetjes natuurlijk. Wat we als eerste gaan gebruiken is de pakkingset en tapeinden. Voetpakking. Nou, hoppa. En we doen de voetpakking erop. Ondanks dat het een AF18 blok is en de cilinderkit ook, zie je duidelijk dat het niet past. Dit is de boosterpoort, hoe je het ook wil noemen. Die moet sowieso nog uitgehoond worden, dat wist ik ook. Daarom heb ik dit al helemaal vlak gemaakt. Maar wat mij ook opviel was dat hij überhaupt niet met de, ding ook weer, gewoon die, ik kan er niet op de naam komen. Hij paste überhaupt niet op, punt. Dit gaat me veel tijd kosten, dat kan ik je wel vertellen. Als je de voetpakking op de onderkant van die cilinder legt, dan zie je dat die nou, hier in het hoekje, daar in het hoekje en hier niet helemaal matcht. Nou ja, dit vind ik niet zo'n ramp, want als je me afdicht is het goed. Maar dit is voor de flow heel kut eigenlijk. En hier heb je een beetje dat de pakking overhangt. Kijk,
Dus dat is niet helemaal perfect, maar het is goed genoeg zodat ik zeg maar, dit kan aanpassen. Ik kan hem oriënteren op hoe ik wil. Dus als ik er niet bij kan ik er wat aan doen. Het idee is leuk als het goed werkt, in ieder geval. Ja, ik ga dit nog even, denk ik, 1,5 uur lang doen met beide karters en dan laat ik het resultaat wel zien. Ik ben hem tussentijds even aan het testen of die past. Ik heb al heel wat materiaal weggehaald. Ik denk dat ik hier ook vloeibare pakking moet gaan gebruiken, omdat het anders zo riskant wordt dat hij nog een nageldikte randje over heeft, zeg maar. Ik pas de cilinder even. En dan ja, heb ik het tapeinde nog. Oh. Echt mooi is anders. Een bootje. Deze moet ik helaas door het formaat van het ding iets lomper. Deze kan ik niet vrij rond bewegen, dus ik moet vanaf één positie. Beetje jammer, maar het is niet anders. Nou, ik heb nu beide kartenhelften flink passend gemaakt. Hartstikke prima. Ik weet niet of het ook past, want het is met een beetje wiggle-ruimte, zeg maar. Dus ik weet niet of het ook past als de kartenhelften op elkaar zitten. Maar ik zag dat, zeg maar, de inlaatpoorten, oh godverdomme, deze, die kunnen op zich nog wel een stukje groter. Er is nog heel wat vlees over, wat er allemaal af kan in feite. Het middelste steuntje ga ik niet verwijderen, niet helemaal in ieder geval. Maar er kan nog flink wat af, onder en boven. Dus, laten we dat eens doen. Ja, en aan de zijkanten is het ook niet helemaal mooi meer. Het is al een stuk groter dan origineel, maar het kan groter. Nou, ik heb de helft even aan elkaar, de kartenhelften. Je kunt al gelijk zien dat ik aan één kant minder moeite heb gedaan dan aan de andere kant. Ja, dat is wel duidelijk. Nou even kijken of de cilinder erop past. En zo niet, waarom niet? Het moment van de waarheid, tenminste, het valt eigenlijk wel mee, want als het niet zo is, dan beun ik nog wat rond. Oké, hij past niet. Hij is op de achterste rok. Maar ik ga ze nou even frezen terwijl ze aan elkaar zitten, want dan kan ik een hoop symmetrischer te werk gaan hopelijk. Dit ziet er niet uit. We zijn nog niet klaar. Kutzo. Die cilinder, hoppa. Past er nu precies op. Zonder tapeinden erin, dus ik zal even kijken hoe de... Ja, hij zit nog een beetje strak. Dus, even kijken. Hij past. Vet nice. Kijk eens aan. De cilinder die past er nu al op. Nou, ik moet dit hele grote ding even in elkaar houden. Zit nog wel ergens een beetje strak. Ik zal er nog een klein beetje bijslijpen. Kijk, ik kan bijvoorbeeld zien dat hij hier op dit hoekje klemt hij een beetje. Hier op een paar plekjes. Het is heel inconsequent hoor, als je het zo slijpt zoals ik doe. Of als je het zo uitvreest zoals ik doe met zo'n enkel boordje en zo. En, dan wordt het een hele inconsequente ronding zo. Dus dan krijg je allemaal van die bulten en kraters. Maar dat... ja, daar kunnen we weinig aan doen. Dit is nou allemaal de manier hoe ik het moet doen. Want ik heb niks beters. Ik heb er nou een flinke boostpoort in zitten. Boah.
vind het niet slecht voor de eerste keer. Het is misschien een beetje ruw aan alle kanten. Maar ja, nou, ik kan niet klagen. Het is mijn allereerste poging van een blok. Helemaal karters flowen en weet ik het wel allemaal hoe je dat doet. Mij hoor je niet klagen in ieder geval. Ik heb ook dit helemaal aangepast. Dit helemaal aangepast. Het ging allemaal heel snel ineens, daarom had ik de camera niet bij. Want de camera was aan het oplaaien, want die was bijna leeg. Ik was met die föhn zo het ding aan het warm maken. En ik denk, ik probeer het even, dus ik leg hem plat neer. Ik laat het lager er zo op vallen. En toen viel die er eens al 3/4 in. Toen dacht ik van, nou mooi gedaan pik. En toen ging het allemaal zo snel verder. Dus dan denk ik van, ja, hij is nou nog warm genoeg. Pleur ik nou de krukkas erin. En dat is gelukt, zoals je ziet. Dus ik heb de krukkas erin. De manier waarop ik het gedaan heb, laat ik maar even met de verbeelding over. Nou, kijk eens aan. Oh, dat is iets te overdreven. Hij draait er hartstikke goed in. Ik hoor wel een beetje een sound, maar het zou best kunnen zijn dat het normaal is. Maar we accepteren het maar gewoon voor wat het is. En ik scoort er een beetje olie in aan beide kanten. Misschien dat de laagjes gewoon droog waren en een beetje herrie maakten. Laten we hopen dat dat het is. Ik zal nou even de tapeinden er weer opzetten en kijken wat er gebeurt. Of de cilinder überhaupt nog wel past met alles erop en eraan. We zullen eens even zien hoe dit loopt. Donders mooi. Ja, dat werkt. Nou, dan weten we dat. Ik doe nou even de zuiger met de zuigerpen erop. Om te kijken of alles goed gaat passen. En of er geen... Want dit kon ik eerder ook niet doen. Dus het is nou wel een beetje cruciaal van gaat het wel of niet werken. Want het is de eerste keer dat ik dit kan doen. En als dit niet past, dan moet alles weer uit elkaar en dan moet ik weer wat veranderen. Exhaust, die kant, zo moet hij erop. Een beetje olie. Maar dit is gewoon eventjes snel kijken of het past. Of dat die zuiger vol tegen de bovenkant van de krukkas komt staan. Maar dat kan natuurlijk ook gebeuren, hè. Dit vind ik een heel belangrijk moment om te kijken of daadwerkelijk de zuiger ook de volle slag kan maken zonder iets te raken. Nee, bij lange na niet. Wat kut. In de verste verte kan hij nog geen slag maken. Even kijken, de logica. Als ik de zuigerskirts ga inkorten, dan moet eigenlijk ook, dan klopt de slag niet helemaal meer. Want dan gaat hij naar boven en dan staan de poorten alweer open voordat hij helemaal boven is. Tenminste, ik hoop niet dat het uitmaakt, maar het zou best kunnen dat het veel uitmaakt. Dus, als dat ding zo'n korte slag heeft vergeleken met de zuigerdiameter, of de zuigerlengte eigenlijk, haalt hij dan de top dead center wel? Hoe hoog zal dat dan zijn? Dus ik zet hem er even op en die cilinder ook. En dan ga ik even kijken wat de TDC is van dit ding. Nou, dit past wel. Auw. Ja. Nou, ik zie op deze manier maar eigenlijk één mogelijke optie met dit cilinderkeertje. Kijk. Dat. Compressieverhouding van ongeveer 1:2 heb je dan. Godverdomme. Dus ik moet echt wel een langere krukkas hebben. Langere drijfstang eigenlijk. Bij een tweede dag vervang je helaas niet zo snel de drijfstang. Want dan moet je hem helemaal uit elkaar persen, die krukkas. Dus dat is een beetje kut. Ja, we zijn er nou zover in dat ik misschien nog wat ga doen ook.
Een andere krukas. Die zijn denk ik 150 euro of zo. Dus ja. Dan hebben we wel weer een zieke beeldseries natuurlijk. Ik hoef niet eens een poortmap te maken of zo. Ik kan gewoon nu al zien dat het alles kut is. Maar aan de andere kant, als ik een strokerbeeld wil maken, dan is natuurlijk het ook geen 95 cc meer. Dus dan klopt de hele beeldserie niet meer. Want dan heb je natuurlijk wel dezelfde boring, maar niet dezelfde slaag. Dan heb je namelijk een veel langere slaag. Dan maak je er misschien wel een 125 cc van. Dan komen we uiteindelijk op een 52,4 120 cc blok uit. Uiteindelijk heb ik het volgend weekend wel binnen en dan kan ik proberen erin te zetten. Alleen wat het nadeel dan weer is als je een te grote slag neemt, dan wordt de krukas zelf ook fysiek gewoon veel groter. En dan zit je weer met een gezeik dat je waarschijnlijk die hele kartenhelft ook de krukas uit moet frezen. Anders past die er helemaal niet in. Nou, net krukasje besteld. Lekker muziekje erbij. Een blikje drinken. Oh, kut. Zo, een mooi decoratietje gemaakt in de tussentijd. In mijn lightsaber opgehangen, want ja, waarom niet? Dat is toch vet. En ja, ik red me hier wel eventjes wachtende op de krukasje.